Hallo iedereen en welkom in een nieuwe video waarin we een conversatie gaan doen tussen de mannelijke en de vrouwelijke energie. En ik heb één kaart gelegd voor de energie van de connectie en dan de Twin Flame Into Twin Flame Oracle kaarten voor de conversatie tussen de mannelijke en de vrouwelijke energie. Als een soort van therapie tussen twee partijen, tussen twee geliefden. En de eerste kaart dat we gaan doen is die van de connectie. En dat is de Strength kaart. Die ligt ook ondersteboven, is de Nine of Wands. En hetgeen wat ik eigenlijk ook voel, is dat in de periode van boogschut, er zijn er dingen gebeurd zijn, er zijn er weer sowieso verschuivingen gebeurd. En waardoor dat eigenlijk de union, dus de richting en de verbinding met ieders hogere zelf, ook een stuk krachtiger en meer geïntegreerd werd. Want we hebben 4 en 4. En dat staat eigenlijk symbool voor de eenheid in de mannelijke en de vrouwelijke energie in elk van de beide partijen. Wanneer dat die dan samenkomen, dan creëren ze in dit geval een 9e wand, die eigenlijk de wand van de connectie is. Maar, we zijn er nog niet, want het lag ondersteboven. Strength verwijst ook weer naar eenheid. Dus er wordt, gelijk wat er ook gebeurt in je connectie, gelijk waar je ook staat in je connectie, alles is er om jullie dichter bij elkaar te brengen en eigenlijk terug te brengen in eenheid. Eerst altijd eenheid in jezelf en dan eenheid via jouw wederhelft. Wat zegt de mannelijke energie? We moeten herinneren dat we goden en godinnen zijn en dat we eigenlijk aan het werken zijn om die energie te gaan belichamen. Als dat geen mooie boodschap is en aansluit bij hetgeen we al gezegd hebben, dat weet ik ook niet meer. Wat zegt de vrouwelijke energie daarop? Ik heb jou gekwetst en het spijt mij. Ik hoop dat je mij kan vergeven op één dag en dat je begreep dat ik op dat moment aan het reageren was uit angst. Dat is ook zo. Wanneer we kwetsen, komt het altijd voort uit angst, nooit uit onvoorwaardelijke liefde. Wat zegt de mannelijke energie? Ik voel de seksuele energie tussen ons. Het gaat verder dan gewoon met fysieke aantrekking. Het moet verhoogd worden tot uiteindelijk dat het een expressie wordt van die diepe, onvoorwaardelijke liefde. En dat is ook zo. Dat is ook een van de doelen. Want daardoor kan je eigenlijk al je wonden die er zijn gaan healen. En dat is dan niet hetgeen wat we doen of wat het idee of het beeld dat we zouden hebben over goden en godinnen. Wat zegt de vrouwelijke energie? Ze zegt hetzelfde. Ik voel de chemie tussen ons. We moeten vertrouwen dat deze energie dat we delen, ons samen terug bij elkaar zullen brengen. En dat is ook exact wat er hier gezegd werd. Oh my god. Mijn ego is fragiel, dus kwetsbaar, voor kritiek en afwijzing. Ik heb muren gecreëerd om mezelf te gaan beschermen. En dat is ook zo. Dat is ook zo. We hebben allemaal, zowel als mannelijke als vrouwelijke energie in ons, en we hebben allemaal bepaalde patronen en gedragingen en reacties gecreëerd. Wat zegt, is hier ook letterlijk die muur ertussen, hè? Wat zegt de vrouwelijke energie als reactie erop? Ik mis jou. Laten we allebei stoppen met weg te lopen. En dat gaat ook over weglopen van de eigen angsten. Weglopen van al de schaduwen in onszelf, want zolang dat je ervan wegloopt, gaat de tweede helft dat sowieso automatisch spelen. Wat zeggen we hier? Ik voel dat je aan het terugtrekken bent en dat triggert mijn angsten. En dus eigenlijk de angst dat de vrouwelijke energie hem of haar voor altijd zal ervan weg gaan, loslaten, niet meer gaat terugkeren. Maar het ligt ondersteboven, dus ik ging zeggen, dat is geen waar dat in doorheen moet werken, maar dat is eigenlijk eerder iets waar dat de mannelijke energie eigenlijk eerder nog op dit punt onbewust over is. Dus de fear of abandonment, de verlatingsangst, die gekoppeld is aan de bindingsangst, die gekoppeld is aan een diepe oerwonde, ligt eigenlijk hier in deze connectie, in dit verhaal, een stukje aan de grondslag van als uitleg, want waarom dat je ergens waar of nog niet staat. En wat zegt de vrouwelijke energie daarop? Ik weet dat het universum werkt in mysterieuze manieren, maar soms oordeel ik de situatie in plaats van me over te geven aan de situatie. En dat is inderdaad iets wat vooral vrouwelijke energie, maar natuurlijk de mannelijke energie ook,
meer en meer te leren hebben. Dat we mogen loslaten en dat we mogen vertrouwen dat het gewoon allemaal gepland is. Want uiteindelijk zijn we goden en godinnen hier in het menselijke lichaam die de menselijke ervaringen willen gaan leren en ervaren. En dan krijgen we seeing beyond. Dus hetgeen dat je te doen hebt, als jij herkent in deze situatie of als je resoneert met deze reading, dan is het aan jou om op dit moment weg te stappen van de connectie, weg te stappen van de 3D eigenlijk, en gaan in te tunen op je hogere zelf. Wetende dat wanneer je dat doet, dat je geleid wordt en dat al de dingen op je pad gaan komen die moeten komen. Dat de dingen die je moet weten, dan die gaan komen. En dan zien we aan de onderkant, hier Zadkiel met Romance. Dus dat die eenheid er gaat komen. Maar je moet eerst jouw eigen zon terugvinden. Dus jouw eigen, kijk hier ook die eigen ster, je eigen, jezelf gewoon terugvinden. En wanneer je jezelf terugvindt, dan geef je de ruimte aan jouw mannelijke energie om dat ook te doen. En wat zie je dan? Dan ga je weer verder beginnen. Verder, waarom zeg ik verder? Omdat het uiteindelijk een ongoing proces is. Het is een proces dat nooit stopt. Ook al ben je bijvoorbeeld uit elkaar in de 3D. Hè? Je hebt het uitgemaakt. Of je bent niet meer in een relatie of wat dan ook. De connectie blijft. Je blijft elkaar voelen. Maar op die momenten is het belangrijk om verder te zien dan de dingen die voelbaar zijn. Verder te zien dan de dingen die er in 3D zijn. Want het is net dat die jou weer gaat verder brengen. Voilà, ik vond dat wel een leuke boodschap en leuk om te doen. Ik denk dat ik dat wel nog regelmatiger ga doen. Als je het zelf ook leuk vindt, geef me een like of geef een comment, zodat ik weet of je deze soort reading ook fijn vindt. En dan doe ik dat natuurlijk op een frequente basis. Dat was het. Zo, voilà. Tot de volgende. Dag!